doe, dan dat vind ik mezelf oneerlijk. Snap je? Ik heb echt mooie momenten gekend. Heb je nog contact met Finke? Nee, ik heb helaas geen contact met hem. En ik vind het heel prima zo. Want heel veel mensen vragen, ja, maar er zit veel meer dan alleen muziek daarachter. Dus voor mij is het prima zo. Minanga man op Trobi, maar minanga man op Deboom ook toe. Snap je? Het is goed zo. Is er iemand aan wie je een hekel hebt? Een hekel. Kijk, ik ben zodat Uno kan zijn ik de man compleet, ja. Maar waarom kan het niet andersom? Waarom? Want wij vinden het al jaren als aan is een play. Toch, maar dat je tegen de man dat ook gerselijk je gunt niet of je. Maar het is iets als aan gebeurt nog steeds. Allemaal met pokoe naar een artiest voor kon bekend in Suriname. Maar niemand wil een Surinaamse artiest bekendmaken in Nederland. Waarom niet? Ja. Waarom niet? All the one see me fall, but then no sabi taka party procent.